De veert bij Oude luidt er nou nog restig bij, maar daar komt verroring in. Teerde Inema van het Dwarpscafé verwachtte dat er een soort extra toeristen komen zullen. Daarom is hij achter zijn café druk dwaande met uitbreiding. We zijn aan het verbouwen. Er komt een cafetaria gedeelte achter, het terras. Nou ja, het is een beetje inspelen op toerisme, de sporterij, de fietsers, alles bij elkaar. Een paar kilometer verderop bij camping De Blikveert in Sint-Anne zitten ze echt net stil. Er is speciaal een haventje bij haar terras online. De route is al voor een pad beter bevarber en de eigenaars van de Blikveert vernemen nu al dat het een stuk drokker is. Mensen uit de omgeving die hebben hier nu al mijn bootjes. Dat ze s'nachts even op het terras komen op een bakje. Ja. En dan moeten alle toeristen nog komen. Kunnen ze het alle hier nog wel om? Nou, de route is nog net eens open en Simmers laat het haventje soms al vol van bootjes van mensen uit het dorp en van bootjes van mensen van de camping. Dus we doen er nog maar een stukje bij. De route die wordt breder maken en er komt de damwand langs de kant en startsteen. En dan gaan wij dagelijks als dat gebeurt, maken wij nog een langer stuk langs het weiland met onleesplakken. Intussen binnen ze in Oude druk aan het werk, want het toeristenseizoen stiet verder door. Wanneer moet de verbouwing klaar wezen? Wij hopen hè, met Pinkster beginnen te kennen. Ja. Dus voor december ben je er helemaal klaar voor? Dat is de bedoeling, ja. Dan kunnen mensen komen, terrasje zitten, koffie.